Hartelijk welkom allemaal in de studio met echte bomen. Want met mijn budget kun je zelfs een heel oerwoud in de studio krijgen. En leuke geleende spulletjes van de boomboulevard die niet in onze koeliebek zitten, want die neem ik zelf mee naar huis. Nou, de gast vanavond. De dikke en de dunne. Ja. Nou, mijn eerste gast is heel succesvol. Mooi, dit wordt een yippie gesprek. Ik zet hem alvast in de modus. En mijn andere gast is Richard Groenendijk. Oh, oh wat vals. Oh Linda, wat ben je vals. Nou, meestal verneder ik mezelf altijd hoor. Dat doe ik hoor. Oh, feit. Ik bedoel, wie gaat er nou in ranking with the best haar zitten? Ja, ik doe het wel. Ja. Ja, dat is vreselijk. Maar even terug naar de gast waar de kijker echt op zit te wachten. Graag. Sylvie, ja, ik hoop je vandaag echt iets beter te leren kennen. Want ja, ik ken je eigenlijk alleen maar van je mooie buitenkant. Pas op, dat is een steek onder water. Waarom zit ze daar überhaupt? We lachen het weg. Je woont in Duitsland. Ja. Mis je iets typisch Nederlands? Wat een niks vraag. Jongens, mag ik dood? Ga. Vla. Wat zei ze nou? Schat, ik zei ga. Ze zegt vla. En is dat dan blanke of getinte vla? Ik sta niet met open armen, maar met een open mond. Wat een dieptepunt op de Nederlandse tv. Nee, schat. Dat was René Vroger in Maestro. Nu ja, neem je tijd, schat. Vla. Vla. Oh, mijn god, Linda. Wat is er met jou gebeurd? Nou, ik voel me bij elke vraag gewoon 20 jaar ouder worden. Hé, dat is misschien een heel leuk programma-idee. Hmm.